Het is waasje 24 maart. Dit is een extra sportcast vanwege de promotie van Cambuur naar de Eredivisie. Mij om tafel, Cambuur-trainer Henk de Jong. Henk, allereerst Lokweenske. Dank u wel. Bij welke stoorn, toch de sto Juster in Emmen, nou is het wel clear? Bij de Fjouwerien. Wanneer toch de sto Willem? Het is Vond ik clear? let. Ik vond bij die 2-0 dat ik dacht, dit komt wel goed. Bij 2-0 al. Ja, toen dacht ik, dit komt wel goed. Andor? Eerst bij de trein zei ik, dit komt wel goed. Toen temperen Willem mij een beetje. Maar bij de Ian Fjouwer dacht ik, nee, dit is clear. Mooi moment, kijk naar het skoft. Dit is binnen. Mooi jongens, we hebben weer een heel soort te bepraten in een grootvolle nagelnaaie oorlevering van de Sportcast. Cambuur wint met 4-2 van Emmen en promoveert het naar de Eredivisie. En mijn naam is Arjen de Boer en dit is de extra Sportcast van Omroep Friesland. Die is die 24 maart 2026. Onthoud die datum, want het kan een memorabele datum worden in de geschiedenis van Sportclub Cambuur. Nou rond om te zitten, nou in de verre. Hier al! Cambuur zit op een 0 in vastsprong. Toch een doelpunt van Isjem Verra. Overheid naar de Efteling, zet hem voor. Maar Chipbal in hem aan 0-2. Fabian kwam. Helje jongen, helje, 3-0 voor Cambuur. Fabian kwam. Komt er nog een doelpunt? Ja, Romano Postema, Sosis. Ja, dat is een kwaliteit, hè. Isjem Verra, kappen, zitten, goal! In Fjouwer, Isjem Verra maakt het doelpunt wat zo wichtig is. Aan de zijkant steert de spelers al te springen. Is het feestje al los? En daar klinkt het laatste fluitsignaal. Cambuur is waarom in de Eredivisie. De missie Ordehouw is voltooid. En om tafel Ando Faber, Willem van Meldvoort en de trainer die het in deze eeuw van alle trainers uit heel Nederland het vaakst promoveerd is, Henk de Jong. Ja, dat is echt weer. Ja, dat is echt weer. Allereerst Lokweenske. Hoe gaat het? Beetje fit, Henk? Oh, vanmorgen net. Nee, ik leid een kwartier voor Fjouwer of Fjouwer. Maar ja, ik weer 6 uur werken natuurlijk. Ja. Dus het is weer heel kwart. En dus zei ik vanmorgen aan, ik heb wel pienenkop. En maar ik net zijn volle bier aan, ja. Maar Het voelt mooi, dat voelt mooi. ik voel mij, ja. Ik maak hem wel even zwaar, want bij de eerste interview kwam het bier er al bij. Ik denk, Ja. oh Henk, Ja, dat is maar- nog een heel soort interview. Op Stinker een nou gegeven om. moment ben ik, het ander kwam in de bus, toen zie ik mooi voorin. Ja, daar ging ik zijn. Toen werd het een beetje rustiger weer aan. We weer vlak bij ons anderen. Toen zei de Tjen Paul Jansen, de materiaalman, ik leer ook weer wat nuchter. Ja, ik geloof dat ik wel wat en dat ik wel wat fitter word. Ja. Zo zie je me op een kop hullen, hè, met het skotje. Hoe heet het? Met het Jonas. Met het Ja, Jonas. ik toch nog, toen ik dat zeg, Oeh. oh jee, Ja, ik kom toen maar ik echt. hem En dan de hollen. allemaal hollen. Ik heb een hollen. Maak je wel een paar biertjes naar me. Nou, ik denk mooi rustig. Maar biertjes, want bij hem, begreep ik, zitten ze al hier onder amaretto. En omdat er geen cola is, wordt het puur dronken. Ja, maar die jongens die... ik stuur ik was naar de wedstrijd en no mention on de stad in. Ja, dat vind ik mooi. Het is ben ondoze jongens. Maar het is een mooi clubje. En ze vinden het drankje lekker. Nou, Wij laat hebben gaan. al een naaie bijnaam, een vriend van die spelers. Amaretoni. Ja, maar Amaretoni jongen. die spuit er Tony net ook. in. Nee, Tony spuit er net in. Maar Balk ik net, ja. Balke is de nachtburgemeester van Nachtburgemeester. Ja. En maar hij kerst nooit iets verkeerd op het matje zeggen hoe ze hun best doen. Merkt er niks van. Nee, heeft ze een soort reacties gekregen op de telefoon? Ja, ik had de correction lip, hè. Ja, het is een heel soort. Ik zal het even in het Nederlands doen. Ik moet even in een aantal weken de berichtjes beantwoorden, want het zijn zoveel. Dus neem even de tijd. Van waar heeft al je een reactie gekregen? Ah ja, van hulp. Minister-president? Nou, wel van de burgemeester. Maar van alle Erik trainers. ten Hag, Dat denk ik wel. Die had ik ben Samprotte. Pepijn Leinders. Ja, nee. De bondscoach? Arne Slot. Ja, ja. Donald Trump? Ik mag toch eens zeggen, Donald net. Ik can be great again. Maar trouwens, want Robin Veldman, die heeft net een app gestuurd. Dat weet ik. Want die keer we nooit... Robin Veldman hier van SC Heerenveen. Van harte gefeliciteerd met jullie promotie. Ik heb wat beelden voorbij zien komen dat het een mooi feest was. Terecht als je zo'n succes mag vieren. Dus geniet van alle aandacht en van deze ervaring. En we zien jullie in de Eredivisie. Ja, dat is mooi, hè? Prachtig. Want daar verheugen wij ons al jaar op. Ja, kijk. De derby. Dat is toch mooi. Maar ik kan hele goede... wij kunnen heel goed met elkaar erop zitten. Ik vind het echt een hele goede trainer. Maar ik vind het een heel leuk meisje. En gewoon wat bij Heerenveen past. En
Zo, de supporters aan hekel aan kwamen, maar dat hebben wij als trainers helemaal net. Maar de clubs ik net. Ik gun Heerenveen het allerbeste, weet ik wel. Ja, Ik ken er gewoon terug herinneren, door de supporters. Dus, van Heerenveen. ja, natuurlijk. Dat vind ik mooi. Zie ik een mooie advertentie hoort in de krant. Ik vond het wel een mooie actie. Pagina Grut, Lokweeske, SC Cambuur. Mijn foto van het Abelensra stadion. Welkom waarom in het mooiste stadion van Friesland. Mooi toch, humor. Ja. Ja, maar dat is dan mooi, man. Ja, en zo mag het ik en Aasen rondom die wedstrijd. Dan mag het ik weer aangaan. En dan is we klaar voor 6 maanden. En dan spelen we uit of thuis de nij. En dan gaat het weer aan. En dan zit heel Nederland ervoor. En heel Friesland had ervoor. Maar dat is ik Friesland promotie. Hè? En ja, ik vind de mooiste wedstrijd. Ik vind dat volle mooier nog dan de andere wedstrijden. Hè? Maar de grote naam. Ja. Maar goed, het was in elk geval een prachtig feest, Juste Jong. Ja. We kunnen er even wat beelden, even wat reacties laten van de hoofdrolspelers. Kom, Markie Diemers wel. Sjors, maar dan is kort weer. Goed zo, joh. Machtig, hè? Dit is natuurlijk van het oude stadion. Dus dat is, daar kon nog wel wat bij. Maar we moeten nog even kijken wat. Ja, er komt nog een kampioenstad of promotiestad. Ja, wel iets in die zin, ja. Veel mensen die ik ken daar in het publiek. Dus ja, lekker feestje met hun vieren. En ik hoop vanavond ook lekker feestje met hun te kunnen vieren. Ik ben nu 2 keer gepromoveerd met de club. Dus dat waren 2 hele bijzondere momenten voor mij. En ja, dit is natuurlijk een van de hoogtepunten in mijn carrière weer. Dus dat is super waardevol. Ja, lekker biertje, hè? Heerlijk. Ja, dat is mooi, Glieke naar Ouderin. Van die Kian Visser, hier je stem meer roer, hè? Nou, ik heb Kian Vissersjoen vannacht. Ja. Die heeft op in Hollywood. Dat weet ik zo. Die weet wel wat een feestje. Ja. Heeft er trouwens nog Mike Rieger van Jot van der Sande? Nee, ik had het Nee, net Jot van der Sande die is op weg naar Bonaire, want hij speelt uit interlandwedstrijden, dat Ja. is dat natuurlijk. En zijn vleentuur, Guy van de Medium Katiru Tolven, hij zou de trein pakken van Katiru Zoon, maar die ging net, want alleen een beam op het spoor, dus kan Steenwijk en Meppel. Hebben we Ik enig ga idee? update. Hij staat een update Ja, van nou Jot ben je van de- benaaid, hè? Had er het helle Ja. net Schiphol. Maar hij had het helle. Hij had het wel? Ja, mooi. Dat Ja, vind ik echt- klasse. Hij lag kwartier of 4 in bed, zo, want de collega's van ESPN die vongen hem op Schiphol. Vind ik wel leuk. Dan ben ik benaaid hoe lang steen die daarover dat Jot van der Zanden omkomt. Wat leuk, hè? En het is echt een geweldig shot. Want dan komt er in en dan just maar lietse eegjes. En dan zei hij, ja, mijn stem ligt nog in Leeuwarden. Maar Ja, prima, hij is jongen. naar Bonaire. Maar hij zei, ik heb ook allemaal niet qua drank. Want turbulentie mijn kater, 10 uur lang, is net leuk. Hij vertelde dus juist Willem dat hij eigenlijk vliegangst had. Hij zei Ja. ik zit er niet zo'n vliegtuig en inderdaad, ja, dan gaat de motor weer wat zachter. Ja, en dan ja, denk ja. ik, het zilt toch net. Maar dan denk ik weer, nee, dit is volle veiliger als een trein. Dit is volle veiliger als een trein. Maar hij had dus eigenlijk vliegangst. Maar vliegt nou won naar Bonaire voor 2 oefenwedstrijden in Saint Vincent en de Grenadines en Saint-Martin. Hartstikke mooi, Liefhebber. En wat mooi weer, nog even Oh, een tajekje, excuus, maar nog even een tajekje, want wat ik mooi vond van Jort, hij stiet dus een kwartier lang met andere mij te praten, die was bij hem groot feest in de kleedkamer. Op een gegeven moment kwam de parseman hem ophalen of die alsjeblieft even douchen woe, want de bus ging haast voort. En toen zei André, Jort jongen, je mist het hele feest. En toen zei hij, ja, ik sta hier toch ook wel lekker. Ja. dat weer? Ja, hij is echt zo'n Radio van der Zanden. Hij is echt een speciale jongen. Radio van der Zand. Wat maakt het hem speciaal? Hij is gewoon zo'n nuchtere knie. Weet je Een wat nuchter knie. Een nuchtere knie. Het is een nuchtere jongen. Leuke humor. Hij is echt een prettig mens. Ja. Ik heb een paar stellingen. Voor elke niet een 2. En dan maken we er kwart op antwoordje. En dan kunnen we de letter altijd weer op waarom komen. De allereerste is voor Henk. Deze promotie met Cambuur is de allermooiste promotie die ik mij maak ha. De grootste prestatie. De grootste prestatie. Ik zei ze voor het gemak even ja. Andor, ik vind Amaretto puur echt heel erg lekker. Ik weet het eigenlijk net. Nee? Maar fast, ja. Ja? Ja. Willem, 2 miljoen voor Oscar Sjöstrand vind ik eigenlijk te min. Nee, ik vind prima dat hij verkocht is. Nee. Gruttelijk. Andor, ik vind 4 miljoen voor behoefte min. Nee. Nee. Ik wil wel. Willem, Cambuur moet er alles ontwanden om Isham Ferra nog een ier in Ljouwen te houden. Zo prachtig wezen, had ik het juist al aan Boyo gehad, maar die kans is wel heel iets. Ja, als het kan, dan zoek ik het zeker van, maar ik verwacht je het net. Oké, en de laatste is dan voor Henk. Promotie is fantastisch, maar nu gaan we stiekem echt nog voor het kampioenschap. 100%. Ja? Ja? Ja, natuurlijk ook. Want dat is wel mogelijk. Ja, zeker. Maar ik zie het programma, want je hebben nog de Graafschap, Den Bosch uit. Prachtig. Vitesse thuis. Ja,
Ja, die haast hoor zeker. Ja, dat maakt niks uit. Nee. Je hebt nog gewonnen voor het kampioenschap. Ja, natuurlijk. Maar ik wil even naar het begin. Want Doop is dus de allereerste trainer die 3 keer promoveerde is met Ian en dezelfde club. En het zei er in eerste instantie net echt naar u dat dit een heel succesvol seizoen worden had. Want ik had de eerste 3 oefenwedstrijden er even bij gepakt. Feyenoord, 1-4 Verlen. Telstar, 0-12 Verlen. Excelsior, 0-1 Verlen. De allereerste competitiewedstrijd, 8 augustus, in Dordrecht. Die verleer je hem echt met 1-0. En de doelstelling wie op dat stuit, als we bij de eerste 4 eindigen, dan doen we het eigenlijk wel prima. Wanneer komt dan die omslag? Wanneer komt het moment dat je denkt van er is misschien wel meer mogelijk? Nou, als jullie het weten, met beginnen. Wij moesten het seizoen, of de voorbereiding hier in Feyenoord. Toen kregen we direct zo'n blessures, want die win krek wordt de goed, hè, na die eerste weken. Toen ben we trots in die voorbereiding, toen kregen we Telstar. Ja, en dat vond ik eigenlijk gênant om te spelen, omdat we net om de jongens die ik opstellen moest, maar we waren zulke jonge jongens, dat we moesten wij in een eredivisieclub. Ja, toen had ik na de tijd, had ik al mijn trainers zijn, iedereen zijn, en nu haal je eruit. Toen had ik de door tegen die en had ik bellen, met verschillende mensen binnen de club, dan moet nou wat gebeuren, dat was wat gênant. En die gaan me helpen. En waar wie dat dan? Nou, dat wie de voorzitter van de Raad van Commissarissen, dat wie Harry van der Zee, directeur, Pieter Kooi. Ja, en die had zei Henk, we helpen je. En er is net voor hem ook, maar we helpen wel. Voor gewoon een kwaliteitsinjectie. Er zitten mat en pisspelers bij. En door hadden ik niks aan de hele voorbereiding. En nou ja, toen moesten we niet een keer op spelen. Toen kwamen de jongens erbij. Toen moesten we spelen in Dordrecht. Toen kreeg ik al heel Nederland omheen. En toen zei we zijn nog net fit. Maar we zijn ik nog net fit. Dus ik lieg net. En maar toen zei het al dat het voetbal begon te komen. En dat is op bepaalde posities centraal. Alles valt in elkaar. Dus Jorn Berkhout kreeg een rode kaart. Dus komt niet een keer boven in de 2 dagen buis. En die doet het geweldig. Het zegt aan het trainen. Weer vervelend voor Jorn. Maar ja, Jorn zei eerlijk als gauw. Die zei ja, die is wel heel goed. Dus ja, dan valt dat in elkaar. Dan komen die boetspelers. Nou, Oscar kon eerst 20 minuten trainen. Die kon die spelen. En die wordt sterker. En Lietse Ferra, die begint direct eigenlijk wel te voetballen. Dus dan had je eigenlijk de belangrijkste punt. Want op middenveld met Mark, ja, Kesselaar voetballen. Nou ja, dan valt het al gauw in elkaar. Hè. Dat is het. Ja, dat er een geraamte komt te staan, dat zei ze, ja, dat hebben we met voetballen. Ja. Nou, en toen herkende ik dat wel vrij snel. Ja, ik moet die interruperen, Henk, want dit is toch een beetje, deze show is een soort een feestelijke show, is dit eigenlijk, hè? Dat is elke keer toch? Eigenlijk wel, maar dit is een beetje, ja, kist Mies Bouwman in de hoofdrol, hè, zei iets, hè? Dus, nou jongens, gooi er maar in. Omroep Friesland. Waar heb ik aan de telefoon? Ja, dat is natuurlijk de grote vraag. Waar hing het er onder de telefoon? En dan moest je een paar vragen stellen, Henk. En die worden alleen nog beantwoorden met ja of met nee. En vaak beginnen we dan met de vraag, bent u een man? Maar dan moest je het zeggen. Bent u een man? Ja. Ja. Bent u actief voetballer? Nee. Nou, nog maar een keer, Henk. Bent u een collega-trainer van mij geweest? Ja, Wouter Wiersma is het net. Wouter, mij gewoon bellen. Ik heb geen enkel probleem met Wouter Wiersma, niks. Ik verstaan jou Friesk? Ja. Nou, zeg het maar, Henk. Sander. Is dit Sander van der Heijden? Ja, natuurlijk. Ja, dat is toch mooi. Dat kon niet missen, Sander. Nee, dat kan niet missen. Hè. Dat mag ook niet missen. Dat mag ook niet missen, hè, jongen. Nou, dan bellen ze natuurlijk voor de felicitatie, Sander. Ja, dit is grandioos. Unieke prestatie. Echt een unieke prestatie. Ik zag gisteren toevallig is de enige trainer die 3 keer kampioen is geworden of 3 keer gepromoveerd met dezelfde club. Nou ja, dat is uniek, maar dat zegt ook wel genoeg over Henk. Dus topper bij deze, gefeliciteerd. Dankjewel, zwaar jongen. trots en heel veel respect. Ja. Dat is mooi. Dat is echt prachtig. En heel eerlijk, want ik hier natuurlijk juist hier contact had met Sander. Ja. En Sander zei, nou, ik weet het net, hè. Want ja, Emmen is gewoon een hele lastige test. Ja. Heel eerlijk, zei ze, maar Sander, die is net een soort verduzie in. Nou, ik mag best weten. Ik denk, nou, Emmen uit, nooit leuk. En er was natuurlijk wel wat aantal wijzigingen in de selectie en in de basis. Ik denk, dit kan wel eens zo'n hele vervelende avond worden. Zo'n saai, vervelende avond, maar het was binnen een half uur was klaar. Ja, dat was wel lekker, San, hoor. Goh, wat was dat was wel lekker. Hè? En dat het zo uitpakt, hè, waar je dan met je groepje bedenkt. Ach, man, is zo mooi. Knap, ja, hoor. gewoon simpel denken. Ja. En dan, er zat gewoon energie in.
En dat had ik gistermorgen al tegen gezegd. Hè. Ik heb er wel vertrouwen in. Er zit energie in. Want Jim bel je nog vaak? Ja, natuurlijk. Maar Sander is gewoon mijn vriend. Ja. En daar heb ik juist hem aan, had hem even succes wensen. Nou ja, toen zei ik, dat zou veel mister. En we doen het zo. Ja. En zei hij Tjendij ook van, ik heb er net zo volle vertrouwen in? Nee, Sander had altijd wel vertrouwen in me. En ik wil wel wat delt zetten, San. Hè? Ja, Hij had altijd in 100%. zijn Henk, je moet jouw gevoel volgen. Ja. Dan komt het goed. Dat is altijd leidend bij Ja. Henk. En dat zit ook altijd goed. Jou Dat is is heel apart. zo stiekem nog wel eens onwijzings, Sander? Nee, maar dat hoeft wel. Kijk, Henk is... kijk, ik word wel eens, als tactisch word ik wel eens... dan krijg je stempel op je hoofd en dat is hartstikke leuk en dat is prima. Maar even los van dat het een vriend van me is, maar Henk is de meest onderschatte trainer in Nederland. Dankjewel. En, het is bijzonder en best wel gek eigenlijk... dat hij een jaar of 7, 8 geleden al nooit gevraagd is voor een subtopper eredivisie. En daar hebben we het ook wel vaak over gehad. Maar ik meen het ook serieus. Dat vind ik onbegrijpelijk. En hoe ken dat dan even daar? Wij zitten dat bigelijk zien. Nou, omdat... kijk, heel veel clubs... of eigenaren van clubs, of sponsoren... of raad van commissarissen of bestuursleden... die zoeken altijd namen die goed hebben gevoetbald. En daar ligt heel vaak het probleem. Want goede voetballers, dat betekent niet dat ze goede trainers zijn. En ze zoeken toch vaak namen. En daar gaat het, vind ik, best wel vaak mis. En dat is denk ik de reden ook geweest dat Henk nooit echt die kans heeft gekregen. Want dat is echt zonde, want dat had hij lachend aangekund. Tactisch en ook als persoon, als groep, als leider en het creëren van een groep, van zo'n selectie. En ook binnen de hele club eigenlijk. Hè. Dus niet alleen op het veld, maar ook daarbuiten. Maar ook tactisch. En dat onderschat men wel. En dat is best wel gek dat dat jaren geleden niet gebeurd is. Want dat had hij dubbel en dwars verdiend. Mooi woorden, Sander. Dank je wel. Nou we Sander toch nog had. Sander, hast du de sportcast van Manje toevallig nog meekregen, maar Doken Smit, want die stuts daar even een paar veren in die reet. Ja, maar goed, hij heeft me ook een tikkie gestuurd. Dus dat dan stuur ik wat tikkies en dan... Dan is het weer klaar. Dankjewel, Sander. Leuk dat je even op de telefoon Yo, komen. fijne dag. Dankjewel, San. Hoi, Doei, jongen. Ja, dat is een mooi compliment van Sander. Hè, dat hij zei van... Viel het als een gemis dat je nooit een subtopper in de eredivisie getraind hebt? Nee, dat viel net. Ik kan mezelf... Hans Kraai zei het laatst. Henk, doe mast die zelf meer op de kaart zetten. Maar ik hou meer van het delen. Ik vind het mooi voor Jim dat wij erdoor, dat liet ik hem ook vielen. Maar ik vind het mooi voor mijn staf, voor mijn spelers. Ik deel liever uit dan dat ik zelf een hele interessante verhalen hoor over voetbal of hoe dat. Ik vertel nooit door een tegenstander, want ja, dan ken ik wel een interessant verhaal, maar vertel ik wat ik van ze vind. Zo, ik heb mezelf volop meer op een kaart zetten kent. Maar dan hast hij zelf toch op de kaart zet, toch hoe sto bist, want dan bist een oormenske, een orentrainer als de gemiddelde voetbaltrainer. Dus dan hast hij zelf echt wel op de kaart zet. Ik kan me op een kaart zetten, maar dat is denk ik een reden geweest om te denken, hoe doet er dat en dwar we dat en Kennen dat alleen nog in Friesland of kennen dat ik boet in de provincie? Ik boet in de provincie. Nee, de zeker. Graafschap gebeurt hetzelfde en dat is misschien dat ik nog zo'n moeilijke club, hè? Misschien dat oren dat toch hè. Ja, maar kleren. Dat is gemiste kans voor hun West. Ja, precies. Voor hun, net voor daar. Nee. Je mag het gewoon omdraaien. Ik ben hartstikke gelukkig bij de Graafschap West en mijn grootste tijd natuurlijk bij Cambuur. En als je dat mij meidje, maar welke trainer houdt je langer vol dan hier? Nou, dan maak ik wel heel blij wezen dat ik het zo lang vol. Er zijn een heel soort trainers die hebben het bezocht. Hè. Theo Verlangen, Dick de Boer, neem ze al je maar op. Marinus Dijkhuizen. Maar er is een niet in die trijk kampioen wordt, hè? Nee, dat is... promoveren, hè? Ben al 3 keer kampioen worden. Ja, 3 keer kampioen. Corona telt ik maar het is wel wat Willem zei. Dan wie is die oren keer net promoveren. Dus, maar wordt 3 keer kampioen worden. En met koers maar 2 keer in promoveren. Ja. En dit is dan de 3e keer. Maar goed, dus ga je hem nou omheen naar de eredivisie. En hadden we nou stiekem toch wel een beetje fruitje in. Driegt er dan misschien ook wel een leger in qua spelers. Want Isham Ferra, Willem zei ook van, die zullen er heel graag bij horen willen. Dat denk ik ook wel. Ja. Maar is dat realistisch? Dat is net realistisch. Als ik een club in Nederland weer, dan betel ik die 1 of 2 miljoen wat het is. En hij is een geweldige speler. Alleen hij wil ook wel graag bij mij bloeien. Ik ga een ontzettende klik met die jongens. Of is dat leven, jongen? Dat is manche, dit soort hele wedstrijd ik neem hè. Wat er doet en dan ook even en rustig. Hoe kan het nou, Henk? Want hij praat amper Engels en Doop praat
Fransk. Ja. Geen Fransk en Ja, een Engel iets beetje Engels. En kroepen en praten. En zo, juist had ik hem ook wel uitvoeteren worden. We hebben pannen doen op een middellijn. Ja, dan hak ik bij het Lietse kapje onder de wedstrijd. Dat mag er net aan. Maar op de helft van tegen zei mij er alles van mee. En hij is een heel leuk mansje, man. Het is zo'n leuk, dankbaar jonkje. Hoe voelt er je eigenlijk in nu dat je de taal met praten van elkaar? Hoe doe je dat? God damn, don't do that. Oké. Dit wat ik ben. Ja. Maar dat was echt toch bepaalde spelers die ben ik heel wies met die. Net alleen nog Ferra, daar ben volle meer. Want we hebben in de busreis, hè, dan ga je van Emmen weer waarom naar Ljouwert. Hoe lang wordt die reis? Ja, dit wordt heel lang, want het dak weer eruit. Dat ding, dat look. Oh ja. En begon ik naar de Rijn. En de jongens moesten het vasthouden, maar die konden het niet meer harder door die wind. Dus die hier de hele vingers hier besnien. Dus je had te houden. Want wij reden achter de bus hoor. Wij winnen nog met 10 minuten voor. moesten we- Op de Wion Plaspauze. Ja, maar dat weer van het look ik, maar moest ik pissen. En toen hebben we nog een keer pisje. Ja, nog een keer. En de buschauffeur reed nog een keer verkeerd, miste de afslag. Ja, dus toen moesten we nog een keer omdraaien. Je moest nog voor in je stapje. Ja, maar wij hier een reporter in de bus, Ja. stiekem. Een geheime reporter. Nou, lid maar zijn jongens, een geheime reporter. Live vanuit de bus, waar een ontzettend mooi feestje wordt gevierd. Amova jongen, hoe voelt deze promotie voor jou? Deze promotie is prachtig. Rick Rijnsma, je hebt maar 2 jaar nodig om te promoveren, hoe voelt dat? Geweldig, geweldig, uniek. Trainer, mijn favoriete trainer. Trainer en ik zijn al nog maar 3 keer gepromoveerd. Trainer, hoe vaak ben je zelf gepromoveerd? 4 keer. Eigenlijk 5 keer. Ja. Ik denk dat trainer een persoonlijk standbeeldje voor het stadion krijgt. Dus dat is hem van harte gegund. Meneer Van der Zanden, we hebben eigenlijk 1 heel belangrijke vraag voor jou. Nou. Hoe laat moet jij morgen de trein nemen naar Schiphol? In principe 7:16. Nicky, hoe ervaar jij deze avond? Jij hebt natuurlijk niet gespeeld. Jij hebt wel al een paar alcoholische versnaperingen gehad. Hoe voelt dat? Ja, lekker man. Ik heb van jullie genoten vanavond. Jongens, ik wil jullie bedanken, Omroep Friesland, voor deze prachtige uitzending, live uitzending vanuit de spelersbus van SC Cambuur. Een fijne avond. Ja, dat is prachtig toch, Mark Diemers? Ik denk dat wij naar het personeel ondernemen, matten. Ja. Maak je dat goed? Ja. Het is wel leuk. En ik vind sport sportliefde. Je vechters mouwkwander, maar je hebt echt liefde mouwkwander. En hij passen goed op elkaar. En ik probeer echt op die jongens te passen. En dan knal ik wel eens op oren. Maar ik probeer echt op ze te passen. En dan krijg je het wel waarom. Maar ik op de hele club en op de medewerkers. En ja, dan juster, dat is Nino die probeert het eten. En die komt dan, die had ik een probleem in de hersenen. En ja, vind ik zo'n leuke vent. En die maakt het elke maand aan het eten. En dan jou ik hem even complimenten, iedere maand weer. En dan komt hij vandaag bij me en dan jouwt hij mijn complimenten ook binnen. En dan net alleen als trainer, maar ik als meisje. Ja, dat vind ik mooi. Ja, ja. Want dan is de meisje. Ja. Gewoon, dat zorg ik gewoon die. Nou ja, goed. Maar waarom rekkert het dat meer dat Nino het zei als dat Mark Diemers het zei? Ja, ik ga gewoon iets met mensen die bij me werken. Dat wie ik heel mooi te zien in het filmpje van Cambuur Verbindt verleden weekend. Ja. Dat er een groepje van Alliade met een beheining je hem komt helpen. En ik hoest er daar weer mee omgeest. Maar dat Ja, daar hoef ik niks voor te doen. Dat is gewoon mijn leven, hoe ik ben. Dat is mijn voorrecht om dat te doen. Naast trainerwijs. Cambuur, ik vind trainerwijs is volle meer dan alleen een voetbalje. Ik vind voetbal mooi en daar wil ik te rekken. Dat die jongens me juist erop halen voor het volle vak. En ja, dan word ik emotioneel. Maar dat komt ik door de leeftijd. En wat ik mij maken ha. Maar meestal werk mijn werkje, dat ze gewoon zal leren waarom doen. Dat viel ik lekker, omdat ik lief altijd voor hun ben. En soms krijg je nooit complimenten, hè? Maar ik krijg complimenten met waarom. En dan denk ik, wat leuk hè, dat ik zou een compliment krijg. Hoe je bent. En dat rekkert je. Ja. Dat Nino dat ze me zei, dat vind ik mooi. Ja. Nee, Ik weet niet dat het zelf nog weet nou. Maar meestal als je de bierkop had, dan ben je het eerlijkst. Hè? Ja, dan ben je eerlijk. eerlijk. Zo is het. Ja. Had je bier of hè? Precies. Ik vond trouwens de mooiste quote uit dat filmpje wat we kregen na. Die hele film staat op uw kanaal. De quote van Bram Marsman. Ja. Die stiet maar Remco Balk. En Bram Marsman zei: ik heb van 3 sleutels de kroegen.
Die is fantastisch. Hij bedoelde... Ja, wij snappen. dat wel, hè? Altijd Nou, op ja, de ja, ja. Lees het even uit. Maar goed, we hier het oer Takkenmier in de Eredivisie. Ik Ja. zei niet straks al Ishan Verra. Nou, waarschijnlijk gaat hij dus weer waarom of naar een orenclub of misschien wel waarom naar Lille. Sjöstrand is nou verkocht. Ja, juist net verkocht. Dat wist ik, menje, dat het trok in zoeken. Ja, dat mat. Hè? Oscar woont nog zelf weer graag. Zou de jongen kennen een 4-4 contract tekenen. Nou, daar binnen bedragen oors dan jaren. Het is de grootste club van Zweden. Ja. De grootste club van Zweden, hè? Is 12 miljoen een mooi bedrag? Ja, voor de KKD is dat een goed bedrag. Zak wat jaren. Zo had wij nou eerder, had hij nou spelen van Heerenveen West weer, dan hier denk ik 8 miljoen opbracht. Zij is dat. Heerenveen had een langere historie, had een groot stadion, speelde Eredivisie. Ja, maar niet gek zeiden ze toch nog van we willen echt nog kampioen worden. Dan is misschien Sjöstrand nog wel broerkind. Ja, maar zijn vervanger zit er 2 in. Kwam. Ja. Ja, die is net zo vier als je, maar dat is wel zo, die zeg ik gewoon de komende 10 niet. En laat hem maar groeien, laat hem maar sterk worden, want ja, die moet nou sterk worden. Dat zei ik na die 2 goals. Toen werd ik al kapot. Want Oscar in het begin ik hier. Ja. Toen zak het uit, toen kon ik met de druk hoor, kon we er naar voren. En toen had ik wisselen. Maar die maakt nou gewoon minuten, maatje. En die is ik speciaal. Ja, maar toch de verkoop nou van Sjöstrand. Die 2 miljoen extra. En dan komt natuurlijk ook nog yield binnen aan zijn van Milan Smit. Ja. De transfer van Stoke City. En je hebt ook nog doorverkoop, toch? Dus de kist later eventueel ook nog een shirt. Ja, komt mooi. Dat komt ik met 10%, 20%, bonus erbij. wat helemaal hier Ja, dat maak ik net op praten. Nee, Maar stiekem? dat moet laten staan. Oh, ja. Maar er zitten mooie bonussen aan. Dus dat hebben we geweldig niet in. En daardoor is er misschien echt minder de noodzaak om nou al voor het WK behoefte te verkepen. Ja, dat maken we nooit doen. Ik heb het eerst er mooi Lars Lamboy overhand. Want het is in die zo dat behoeven alle gedachten bij de WK-selectie zitten veel. Want we zitten nou ook net bij de selectie. Had nog wel een peer afvallen. Hè? Ja, dus, er mag nog wel een peer afval, dat klopt het. Maar ik moet eerlijk zeggen, ik zie echt wel kans dat hij erin gaat. Ze speelt iets in onder oren Brazilië, Schotland en Haiti dan. Dus dat ben wel goede landen ik nog om die op de kaart te zetten. En ik hiet er mooi Lamboy hoor. En die zei, die gaan wij voor het WK niet verkopen. Nee. Hoe zit boven zelf eigenlijk in? Wil die fot? Nee, die wil ik wel bloeien. Maar Oscar wil ik bloeien. Ja, die had vorige week nog zijn, ja, trainer, ik wil ik wel bloeien. Er komen straks 20 clubs. Als ik Jim zijn, er komen wel 20. Alles komt. Ja. Ik kan hem zelfs strooien aan Sipke. Baouf of Sjöstrand? Sjöstrand. Sjöstrand. Ik vind Sjöstrand met zijn dikke been en hoe hij tegenstanders voortzet in zijn volle sprint. En Maar dan... Henk is Sjöstrand Liverpool. Dat is wel is dat net te heeg? Jongens, maar zie hoe stappen die jongen nou Ja, waar ben ik om daartje in te spreken? Maar zo, Ik ben hij nog nooit kampioen worden in de KKD. Maar toen ik zei van Bahoef dat hij een van de beste van de wereld weer in zijn leeftijdscategorie, dan word ik laken in Nederland. En 4 weken later weer de wereldkampioen. Ja, nou goed, we hebben Roelof de Vries ook wel eens aan tafel zitten. Die zei dat, waar moest er in Oranje? Joost van Overheem. Ja, ach ja. Nee, maar hij is voor Heerenveen. Ja. Maar ik vind dat Heerenveen, en ik ben blij dat hij het zo goed door heeft, zeker voor de trainer. En we die spelen, hebben we het hier in het begin van het seizoen ook al gehad. Heerenveen komt gewoon bij de eerste jong, maar terugluisteren. En die ging gewoon na competitie spelen, maar die speel ik leuk voetbal. En ik ben de laatste keer geweest, ik met Rick Rijnsmeek, als je in de jongens zijn, je met wedstrijden in de Eredivisie. Nou, toen ben ik zelf mijn wedstrijd naar Heerenveen. Ja, toen werd net zo'n goede wedstrijd, wie kreeg je Grange. Oh, ja. Maar die spelen gewoon hartstikke leuk voetbal op de Sjen. Ja. En daar kerst ik gewoon in te Sjen. Maar Visto 4 miljoen te min van Behoef eigenlijk, nou al. Als hij in die WK-selectie komt en hij had er net spelen, zou dat echt mooi wezen. Maar we zijn een KKD-club nou. Dat is het probleem. Doe maar de Eredivisie spelen. Dan ben je Dus eigenlijk maakt hij dus nog in de Eredivisie. Dan heeft hij Eredivisie ondervinding en dan pas verkeep je. Ja, maar dat ken het, jong. Hij gaat voort. Ja? Dat kan het missen. En die jong, hij kan nog eens even ook graag bij de trainer bloeien en bij de club bloeien. Maar de kooi die jou om een heel miljoen tegenhield en dan bloot er nog niet. Ik ben voor het scenario had ik altijd heel erg benauwd dat je een racingje krijgt bij Grange Leaks of bij Ricardo Pepi of Fulham daar. Dus ik heb altijd zoiets ijzeren smeden als het heet is, zeggen ze dan. Maar goed, ik weet bijvoorbeeld, binnen de club is er nou ook wel dwanden, binnen Cambuur, om te zeggen van, hebben wij wel de kunde en de know-how in hoes om zo'n grote transfer, om dat gewoon een goede baan te leren. Want bij AZ Leaks hebben ze Jorge Mendes van Kees Smit. Die maar dan, ja, dat is Cambuur wel met wanden. Het zou best kennen, ja. Dat weet ik net precies. Ja, ik bemoei me daar net even net mee. Nee. Nou ja, dat net goed is. Maar het is wel zo, als we nou 2 miljoen voor deze jongen krijgen, hè, je weet van te kwart, wat wie dat zo'n beetje 3 miljoen of zo. Ja. Hè, dan best er een heel stuk op wij. Toen krijgt Milan Smit er naar bij. Ja, dan zitten ze aan 4 ton opbloeden.
Hè? En dan is dit hier heeft volle meer commercie verkocht. Dus dat operationele tekwart van Vlienier, daar is dit hier absoluut niet sprake van. Nu van. maar in de veilige categorie komen. Ja. Hè? Dat is geen punt afgerekend. Inderdaad. En dat we veilig zijn, dan is we 3 of 4 weer veilig. Hè? En daar maar we heen. Dus ik ga voort zijn, jongens. Maar als Jim zegt, het is goed voor de club. Als je in de directie, dan mag je het net litten. Dan mag je het altijd doen. En Oscar wil zelf graag niet hier houden. Het mooiste met Boef zou natuurlijk was dat een grote club in oer neemt en zei van lid hem nog een jaar bij Cambuur in de Eredivisie spelen. Op niveau. Hij speelde tegen jou in 30 wedstrijden. Dan had je nog een jaar profijt van hem. Ja. Maar ja, dat hing het ook wel van de club natuurlijk niet van hem komt. Ja. Ja. Goed, Cambuur takken hier in de Eredivisie. Wij zijn natuurlijk in dit programma niet vies van een primeurtje. En daar heeft een primeur voor u, Henk. Ja. En net zomaar een primeur. Nou ja, ik ging aan het eind van die stap in als hoofdtrainer. Van dit seizoen? Voetbal. Ja, aan het eind van het seizoen stoppen als trainer in het hoofdtrainer in betaalde voetbal. Ja, en het is op privébasis, hè, gewoon mijn situatie thuis. Ik moet gewoon wat vaker thuis wijzen. Ik kijk Leeds ben en ik denk dat de Eredivisie, zat ik voetbal beleven, is Sabot, is zondag in de week 24 uur per dag. Dat wordt in de Eredivisie was Sabot. Ja, ik denk dat het net goed voor me is. Hè. Maar dus de belangrijkste reden is vanwege die zoens? Gewoon privé. Hè, dat ik ook vaak Diana is ik net top. Hè, ik wil gewoon vaker thuis wijzen. Ik ga Leeds ben en dat Leedse famke dat moet elke keer weer aan me wennen, want daar ik laatst voor de eerste keer oppast. Hè. Let me gewoon duidelijk bij. Ik ga in al die jaren dat ik trainer ben, heb ik 1 keer met mijn hullige zin op vakantie geweest. Nou nooit. Oors weg. Nou, dat is hoe ik het trainersvak beleef. En ik viel nou dat ik op dit moment, op dit punt met Cambuur, dat ik steeds maar ik stop als hoofdtrainer in betaalde voetbal. Ja, en hoe is dan verder? Want in principe heeft nog een contract voor 1 jaar. Ja. Maar hoe is dan nou verder dan ik bij Cambuur? Ik kan een geweldig contract nou voor 1 jaar. Ik wil putscheppen, dan ga ik het contract nog. En zou het Cambuur mee behandelen, dat is geweldig. Alleen een tijdje geleden, wie ik met Ruben in de auto en die zei... Die zoon? En we gang promoveren, wist maar, hij zei wat mooi niet. En toen zei ze met me, Heid, dit is het moment. Dit is het moment. En hij had ondertussen, ik al zelf wat gesprekjes aan met de directie en zei, Henk staat er zo in. Maar ja, hij moet gewoon door. Maar waarom is dit dan het moment? Nou, dat viel ik gewoon aan alles. En dan viel ik aan mezelf. Wat ik kreeg zei, dat de Eredivisie is sabot. Van de week ga ik wat zijn. Dan wil ik hier besprutsen, dan wil ik daar besprutsen, dan wil ik bij Vereniging en Saai besprutsen. Maar als ik weer in de Eredivisie ben, ik zie dingen gewoon eerlijk al hoe het is. Dan dat gaat de hele week terug. Dus ik ga nou bijna 1000 berichtjes, maar dan krijg ik een paar 100 berichtjes. En dat gaat aan 1 stuk wat terug. Plus mijn privé situatie thuis, met Diana, met de band, de Leeds-band, mijn eigen situatie. Ik denk dat dit het moment is om te zeggen, stoppen. En hast nog hinder dan van, want er zei mijn eigen situatie van dat die kieste er zit in die hersenoperatie? Nee, ik had er verder geen les van, maar ik vind hem ook ouder worden. En wat Krek zei, ik denk dat de Eredivisie is belastend. En ik ga gewoon als hoofdtrainer echt Cambuur en alle medewerkers gewoon in mijn nekken zitten, op mijn nek, op mijn schouders. Want ik ben zo gek met die club. Ja, ik denk dat raam had. En dat ik en door het gesprek wat Ruben en ik had met de directie. Ja, is iets unieks komt. Dus ik denk, ik zet mijn contract wel op en ik mag wat oorzieken. En Harry van der Zee en Art de Graaf, daar moest ik komen. Hij zei, ze zijn de hoes niks oorzieken. Want wij willen graag je horen. En ik hoor een kwartier later koek wegkomen. En ze zei, we willen in 4 uur hier het contract voorlezen. En we willen graag eens je bloest. En dat helpt in allerlei vlakken. Maar eerst als een soort assistenttrainer. Dat ik bied de eerste bloe. Dat zegt hoor op de eventueel naar je trainer, op de staf, maar vooral ik op de spelersgroep. En het contact met de supporters, wat heel belangrijk is. Nou, ik zeg, jongens, dat is net normaal hem door. Dus de komende 4 uur hier zit Savi zijn nog in de dugout. Ja, maar ik mij per hier besjen hoe ik beloof gewoon bij Cambuur. Ik ga net naar een andere club. Maar ik mij per hier besjen wat ik doe en wat er gebeuren gaat. Hij is echt onvoorstelbaar respect van de meesten bij de club. Ja, daar had ik voort zijn, ja. Ik zei, jongens, ik ben er hartstikke blij mee. En ze wist niet wel, door de situatie met Diana, en dat ik knokte, aan het knokken weer, om het maar goed voor elkaar te krijgen. Want Diana kon ik net werken, et cetera.
Ja, dat ze dan dat doen, dat is heel speciaal. Ja, want op een gegeven moment hakt van diezelfde knoop toch, denk ik. Want, Wie dan echt naar dat peteer met Ruben in de auto? Dat wie het moment dat voor diezelfde dacht, dat mijn zoon had gelijk? Ja. Maar dan mag je nog naar de directie daar. En nu spreek je het echt uit op televisie. Ruben hier het voorbakt. En die zei, hier naar Jim Shine. Hier Ruben naar Jim Shine. Maar mijn vader denkt er zo over. En hij gaat door vanwege die situatie. En toen, hij zei, je moet even heen gaan. Nou, en toen kwam ik bij Art en bij Harry. Ja, en die zei, wij willen jou graag houden. Ja, hij is echt 100% zijn gang. Wanneer spelen dit, Henk? Nou, dit is al 4 weken geleden. Dus ik vind het heel lastig om steeds in hem te praten. Dus ik ga vanmorgen met de club bellen. Ik zei, het mat naar boeten. Want ik moet met de jongens praten vanmiddag. En dat komt dan Fiona Groop. Dus we hadden afspraak maken. Dat kan ik ook gewoon vertellen hier, toch? Ja, zeker. Ik zei, dan mag ik vanmiddag met de jongens zitten. Dan mag ik hun voorliggen. En morgen komt het een boete. Ik zei, dat ook net. Dus dan kan ik net niet zien hoe je meidje. En ik net zien hoe de meesten die naar je luisteren. Dat vind ik het netjes. Dus een miljoenen publiek. Nou, dat wordt denk ik best wel luisteren. En dan ben ik serieuze mensen. En serieuze supporters van u. Ja, dat wil ik niet meer. Is het nou moeilijk om dit nou uit te spreken? Want het is nou definitief. Nee, nou is klaar. Ik krijg hier even moeite. Ja. En die emoties zitten me de hele titel omhoog. Ja. Maar nou is klaar. Nou heb ik wel eens. Maar... Valt er een lijst van die schouders? Ja, juist Jonne. Toen we promoveerden, toen... boem, in één keer glier het voort. Ja. Ja, want ik zeg het nou en ik zeg het just trek wel. Ja. Wie dat echt een soort van... Ja, want je ziet er wat zin om te hikken, hè, die laatste wedstrijden. Ja, jongens, is het echt de stress? Ja, het is stress, maar wij gaan zulke gekke jaren mee maken. Hè? Maar zo hele moeilijke situaties met naar je stadion, met Jilt, met trainingsveld. Nou ja, nou kwam die laatste 3 maanden, hebben we gewoon zondagen in de week werken. Gewoon altijd maar terug en door en door. Dus ik word vermoeid. En daarom ben ik nooit... Er had zo'n druk op die, maar door die vermoeidheid die je krijgt, ja, word je emotioneel. En de scheid wordt nou kwijt. Ik word kwijt. En Art vernam hetzelfde. Art zei Henk, ik hier hetzelfde. Hè? Art wordt ik graag. Op een gegeven moment mag dat vertellen, want ik moet iedereen voor de gek houden. Dat ook niet meer. Nee. Maar dan was dat op een gegeven moment ook nog een spielersgroep daar. Want die weten er degelijk bij. Ja, Hoe gaat dat dan? Nou, ik had een paar jongens verteld. En nou Aansen, omdat dit werd opgenomen. Dus Aansen gaat het naar de spielersgroep. Die krijgt die en. Nou, en dan gaat het naar... En dan komt het Cambuur door de boet naar hem. Zit de voeten direct bovenop, zo. Ja, die jongens zeggen, hè? Maar als ik het zo uitlees, waarom? Snappen ze het wel. Het gaat ook over Diana, over die vrouw. Ja. Daar is Jedda daar al vrij iepen hoe wedstrijd borstkanker. Dat knapt net goed genoeg op is, maar dat... Ja, dat knapt wel op. Diana, ja, dat had ze wel voortellen. Maar ze moet eigenlijk aan die hormoonkuur. En had ze zo'n grote les van, dat is net normaal. Dan wordt ze totaal oors. Dan hindert niks voor mij. Maar voor haarzelf is het heel vervelend. Het wordt gewoon een zieke vrouw. En dan had ze er weer even aan zitten. Maar was ze ziek en gewoon, ik heb 24 uur per dag net sliepen. Nou, zak je dat. Hè? Dus ik wil eens even niet met jongens. En ik wil eens even met Diana, dat ze steeds bij de club. Nou, Henk, nog maar eens een week voortwijzen. We gaan even genoeg van die praatjes. En geen even met Diana, geen even voort. En dat wil ik wel graag. Ja. Nou ja, het hege wut is eruit. Dus er valt nou ook weer een les van die schouder. Ja, dus, lekker. Ik vind het lekker. Ja, dus is er nog weer even tijd van een luchtig element. Domas nou alleen nog rieden, water op de telefoon hingen. Nou, start hem eerst maar weer in, jongens. Omroep Friesland. Waar hebben we aan de telefoon? Ja, we doen het speeltje gewoon nog een keer. En alle vragen ben over die, Henk. Domas rieden, water op de telefoon hingen. En één ding weten we zeker, het is Sander net weer. Nee. Heeft u heel veel goals gemaakt? Nee. Bent u een vrouw? Ja, een vrouw. Dat hebben we haast nooit. Nee, we hebben nooit een vrouw. We hebben nooit een vrouw. Zelfs Henk stelde de vraag net. Dus, Diana. Diana? Ben je Diana? Nee. Nee. Nou ja, stel maar. Ja, best wel waar. Ja? Ja, ik denk wel dat het warm is. Zit het in de familiaire sfeer? Zit het in de... Ben jij familie? Ja. Nou. Ik weet het ook net. Ik weet het oprecht. Hij is net Diana. Nee. Welke vrouwen ben er nog meer in die leven? Een belangrijke vrouw. Een belangrijke vrouw in mijn leven. Mijn dochter? Nee. Mijn mem?
Ben je ook... Ja! Dat had ik er net verwacht. Een sjoukje die. Ja, natuurlijk. Dag Sjoukje. Hallo. Ja. God. Ja, je Uw bent mem. je bent je zo vaak bij me komen. Ja, maar dat verwacht je naar de museum door. Nee, precies. Sjoukje, welkom in de sportcast. Want ik heb begrepen, dat is de Grut fan van de sportcast. Jazeker. Ja, natuurlijk. Wat leuk, ze shot alles, hè? Ja, precies. Ik voer er ik wel eens op je. Oh, pardon. Zo. Benamen op Arjen, denk ik, of net? Nee, Arjen net, hè? Nee, Annie net. Annie kijk Ik weet wel wie. Begint mijn R. Maar van, Justin, ja, ik hoef het eigenlijk net te vragen, het is een hele domme vraag, maar hoe hij jou de wedstrijd belibben, Justin Joen? Nou, ik weer blij met die betierde goals, ja? Ja. Echt weer. Echt weer. Ja, want Josijn van tevoren, soms zit hij ook wel een beetje te voeteren, hè? Had En die de goal... klokken, had ik zei. Ja, te vlokken zelfs, ja. Oh. Ja, godverdikke, maar zit die bal er nog in? Ja. Ja, zou ik dat, hè? Ja, die zie ik er nou wel in sketten dan. Ja. Hij jou het Grutte Nijsekkel jet? Ja, ik wist er een beetje van, hè? Ja. En wat vind je jou? Ja. Wat vind je jou ervan? Hij had wel gelijk. Hij had gelijk, ja? Ja. Zo spannend altijd. Ja, nee, dat is exact. En Justin Joen op een waaromreis, want je in België geregeld, hè? Ja. En werk je het zo dan, hoor? Nou, dan zeg ik hem van 1 punt is ik een punt. Ja. Als er liek spelen had. Ja, dus het is weer een waarheid als een ko. Je spel tussen te krijgen. Nee, Sjoukje Nee. belt altijd een uur naar de wedstrijd. Ja, daar mag ik net bellen. Nee, maar dan zit ik nog bij de pers, hè? Wist ik, ga 1 keer onder de wedstrijd bellen, maar toen ik op die knop drukte, kwam mijn nek aan maat. Ja, omdat ze wat ouder wordt, had ze zo'n knop. En zo'n alarmknop. En toen kwam je onder de wedstrijd, ik alarm. En toen? Ja, ik ga naar binnen en bel je. Nee, ja. Ik denk, wat maakt die de volgende keer naar huis nee, of naar huis dien. Hè, mijn zusje. Dus dan krijg je die de telefoon. Ik denk, laat hem even rinkelen. Maar dat wie per ongeluk, Sjoukje. Ja, jong. Ja. Ik was opnam met Sjoukje bellen. Dat weer voor de, op bij hem of bij de NOS of zo, bij ESPN. Dus toen weer mooi met je handen aan het bellen, Sjoukje, hè? Ja, wie gezellig. Ja, wie hartstikke gezellig. Nou, Sjoukje, wil je nog iets speciaals, iets speciaals zeggen, Tjen Henk? Ja, ik wil wel even zeggen, we zijn alle hartstikke trots op hem. Ja. En we zijn hartstikke blij dat het nou zacht hier is. Nou, wij alle hier. En we kunnen zien dat het wat met Henk doet. Dus dat is, het komt binnen. Ja. En je moet Joen al even zien, hè? Want we hebben jou nog van de middag aan de telefoon, maar Joen komt het ervoor. Ja, dat doe ik even, hè? Oké, nou, en lekker genieten dan, hè? Want ik zit dik aan tafel. En ze had niks verteld aan me, hè? Die doorraad. Ze had niks verteld. Nee, dat mocht net van Arjen, hè? Goed zo, Sjoukje. Ja, Goed ik zo. heb prima geheim bewaren. Jo, hoi. Doei. Want Doei. dit rekt die bot, hè? Ja, is me, man. Verdomme. Ja, nou ja, dat is... Leuk is Arjen, hè, dat hij dit soort dingen... Nee, dit weet je hem Ja, nou ja, Echt eigenlijk... een dikke smil op. Ja, nou ja, goed. Dit is misschien... Dat je mem, die is in de 80, hè? En dat vind die meisjes mooi, hè? Ja. Nee, want dat een van de laatste dingen, dus hij het leefde en die komt overlijden en toen zei ze, mag je net meer van iedereen wat aanloeken. En elke keer, dan denk ik, oké, wat zei hij? Maar je net meer van iedereen wat aanloeken. Daar ik van leerd. Ja, nou, dat is een mooie les. Ja. Een mooie les. Maar volle hudderburg, zei er. Ja. En dat bestek? Een doksenona. Ja. Maar ja, want juist, we gingen dus de afspraak om deze uitzending eerst om Olvoer maas toen we deze uitzending opnemen. Juster Joen let om kwartier over kreeg ik een appje van Willem volgens mij in de groep. Jongens, Henk wil graag om 2 uur opnemen. Maar ja, dus ik moest die mem Jongens, let haar uit bellen. Ik denk van ja, ken ik dat wel mooi? Maar ik dacht ja, ze bellen het sowieso toch bij. Altijd mee, dus ik kan gewoon bellen. Dus ik bel je op en ze had een monter als wat. Ja, met Sjoukje, hoi Arjen. En nou ja, goed, dit is wie hartstikke Dat is echt net normaal, hè? Dat zei ze. Ja, we hebben een heel soort joggersvragen binnenkamer, Henk. Want ja, we hebben natuurlijk zo van ja, Henk is de gast. Dus hadden mensen nog vragen. Nou, dit is een even ik heb geen idee van waar. Ziekers vertel ik nog even een kwarte anekdote. Ja. Juster in stadion de Oude Meerdijk.
Waarom naar de passenkeer, waarin ik dat in het lief. De record international van de Oranje vooral. Sherida Spitsen. Wen het in Emmen, wie bij de wedstrijd te zien. Die zei, ik vind het zo mooi voor Henk. Zo trots. En toen zeg ik dat ze op Instagram een post deelt hier van ESPN. Zo bescheiden, zo puur. Een trainer met een groot hart en altijd zichzelf. Niet alleen sterk in het veld, maar vooral als mens een voorbeeld. Respect. Wat lief. Ja. Dus dat woek die ik nog maar aan. Wat een Je moet even ophouden, jongen. Ja. Nee, dan doen we nou weer een lullige rotvraag. Maar voor Sherida, die trainde ik als Lietsvamke, hè? Bij Sneeds. Bij Sneeds wat. Ja. Toen was hij zo'n 8 hier. En dan ben ik trainer voor het eerst. En Anne Hettinga, dat wie mijn voorzitter, die hier regelt dan dat ik de teamke, waar zijn zoon, ik in zitten en Sherida, dat ik trainde naast het eerste. Ja, en die kon voetballen. Dat liet ze wiefke. Ja. Fanatiek. Boah, maar die kon echt goed voetballen. Wie vieren we de beste. Ja, hè? Ja, en ze had altijd contact. Dus je krijgt even een appje van haar of ik door haar even een appje. Dat is altijd blijven. Maar zij moet ook even wachten, want hij heeft toezen reacties gekregen. Ja. Dus Ik maar eerst naar Shandy zitten we weer tussen. Hè? ja, dat denk ik ook. Dit is een vraag, ik weet net van waar, maar naar welke wedstrijd uit zijn de derby sjost het meest uit en waarom? Poeh. Tak op seizoen in de Eredivisie. Dus het mij net door de derby, ja. Nee. Ja, dan vind ik Feyenoord thuis. Feyenoord dus, ja. En waarom? Twee pure volksclubs in elkaar. Die, ja, wij hebben Lietser, maar die qua fanatisme gewoon sabot op een kwanaliekje. Ja, dat vind ik prachtige wedstrijden. Ja. Ja, ik vind het helemaal tevreden. Maar Dover is dus tak om hier dus assistent. Ja, dit ben nog zat maar vraag. Waar we trainen? Waar we het trainen? Wordt het Edwin de Graaf? Komt er een naaien? Krijgt er daar een stem in? Hoe gaat dat? Nou, ik ga zijn dat ik me... ik ben heel tevreden met Edwin de Graaf. Dat weten ze. Maar ik word daar even net met mij bemoeien. Want dan begin ik weer. Ik vind dat het even net maakt. En wie trainer wordt, die steun ik volledig. Ik denk, maar ik mijn collega train, mijn assistent trainers. Want daar heb ik een hele grote kwaliteit zitten. En daar ga ik lekker mee samenwerken. Ja, maar vaak is het toch zo dat de haartrainer, die ziet het vaak zijn assistenten. Stel nou de assistent of de haartrainer zei ik wil Henk de Jong helemaal net als assistent. Ja, dan moet dat hij dat net komt. Dan komt hij net. Nee, maar het is toch zo wel zaak. Dan is de kwart trainer. Nee, dat ging eindje, zeker niet. Wat wist je, Henk? Want wij hadden dit kijk voor uitzoeken. Dus we hebben net even een Lamboy-belly kennen of zo. Maar wat wist je? Ja, ik weet daar verder nog net volle van. We willen eerst promoveren. En dan wil ik het naar boeten na. En nou zal Lars bij me komen en vertellen wat er gebeuren gaat. En samen met de directie. En wanneer wordt dan die nieuwe haartrainer bekendmaken? Ik zou het net weer dan mijn Lars vragen. Oké, goed. Nou ja, misschien komen daarnaast nog een paar vragen. Eerst even een vraag van Michel. Die wil graag weten. Ben er al peterenplet met spelers van Liverpool? Omdat Jim met Arne en Sipke goede contacten hebben. Nou, ik vind dat een terechte vraag. Ik vind... die bij de jongens dat Blue ik, dan zoest er 100% contact mee opnemen met. Maar er ben wel meer, want de Manchester City die is zeer tevreden door u. Dat komt ik door Rick Reinsma, die had die contacten met die meesten die oer Thomas Galvez beginnen. Dat had er elke week bij. Zo, en het probleem is vaak dat je spelers helden en dan zeggen ze oké, wij leveren die vooruitgang aan, wat er nou weer op bijgehouden wordt. En na 3 weken gebeurt het niet meer. Zo, en dan ben je net goed bezig. En dat wordt elke week wordt dat dienen. Ja, en die willen ik wel wat kwijt is. Dus we krijgen mogelijkheden in huurspelers. We hebben een hele goede bal met Lille. Cambuur is een interessante club. 15.000 fanatieke mensen. Dat is de beste leerskwallen voor profs. Op een prachtig veld normaliter. We hebben de winter aan. Prachtig stadion. De trainingsaccommodaties worden straks volle beter. Daar is Harry van der Zeehulbord mee bezig. Een zeer succesvolle assistent-trainer. Ja. Ja, Rick Reinsma is inderdaad. Nee, Henk natuurlijk, jongens. Maar ik mooi voor Rick. Hè. Rick zit wel eens, die komt ik beheren van oorsprong ik. Hij zei, ja, ik heb het dan altijd aangehangen. Hij zei, ik hoop dat ik het nu kwijt ben. Hè. Dat ik nu ook heb laten zien, ik ben echt voor Cambuur, we zijn gepromoveerd. En dat zou ik echt mooi vinden. Ja. Nou, en hij doet het echt uitstekend. Get de opleiding van, coach betaald voetbal? Coach betaald voetbal. Nou, Edje is een prachtige jongen. We hebben de fysiek trainers, de keepertrainer is... En ik wie voor hier ik tevreden op Peter van Vlagje. Had ik altijd goed mee werken. Nou, dan komen de naaien. Nou, die jongens doet keurig. Ja. Echt kwaliteit, niveau. We doen het tempo iets omheen, jongens, van de showvragen. Is Romano Postema net de perfecte spits voor Takomir? Nou, ik vind dat wel een goede spits. Ik net helemaal net zo oud, hè? Is een jonge jongen. Ik weet net hoe zijn salariseisen binnen. Ja, die ben vorstelijk. Vrij gretig. Je moet hem al een simmer al ha. Dat klopt. We hebben ook contact gehad, dat wie net mogelijk.
Dus ik weet net hoe dat ligt. Hij wil van mij naar het boeteland. Maar ik vind dat een goede spits. Hij skert hem direct mooi in. Ja, maar het is gewoon een goede spits. Hij zit en met de kop, en met de voeten, en omhaal. En zoals juster. Hij had dat neusje voor de goal. En ik doe in die renactie. Doorstappen, even inhouden, stap naar achter en dit net is op wel- rond te creëren. Zo, daarin wij volle meer goals uithalen kennen. Dat we ballen terug. En wij bloeden dan, ik noem het dan 4 op een rij spelen. Of 3 op een rij. Dus we hebben een verdediger. En dan bloeien we erachter staan. En dan hebben we weer een verdediger. Bloeien we weer achter staan. Maar dan moet je gewoon een stapje daar. Dan ben je die verdediger kwijt. Ja. Nou, en dat had hij. Ja, en dat is wel, die had wat Robert Muur en ik had. Ja, positioneren. Zo, we gaan nou hoe wij voetballen, kerst ik zeggen, wij hoe eigenlijk alleen maar spits die goals maken, hè, die voor die goal pam pam binnenleggen. Op eigen helft, waar hij juist een lange bal spelen. Zet dus vast. Nou, ik zei op dat middenveld, maar we net voetballen. Dus elke bal lang, ja, spelen we daar wel voetbal. Dan weer een meester. En dat kerst ik heel goed met Jort van der Sande. Maar we zijn wel met Jort bezig. Dan moest al op de helft van de tegenpartij binnen. Dan moest eigenlijk in de 16 werden. Alleen maar daar. Want we kennen heel goed voetballen op middenveld. En we kennen heel goed op die sheetkant. Nou, we individueel overlaps hebben. En hoe is het alleen maar daar zitten. Maar Jort is een voetballer. Dus die wordt de bal hebben. En dat betekent niet dat het vaak daar net is. Ja. En dat had hij wel. Dus als de combinatie krijgt van Sandtype en Jort. Ja, dat is ideaal in de Eredivisie. Nog een opmerking eigenlijk, of ja, een vraag van Dennis. Wat vies toch van de opmerking van Michael Breij dat het Cambuur van Doe wil met fjouwer in je winnen zoeken van het Cambuur van No? Ik vond het wel een geroutineerde team. Maar als just dat hoe wij spelen in geroutineerde teams als ADO Den Haag, Willem II, ja, die winnen wij wel, hè? Ja. Uit winnen we, Ja. thuis dan gelijk, maar ADO winnen we uit en thuis. Ik weet het nog net zo. Ik vind dat wij nou wel heel goed voetbal spelen. Dat wij hele goede vleugels hebben. Zo, en toen hier met Muren, die schaart er toch 38 in. Ja. Zoals nou ik in Haan is, die er ik naar 38 in het midden Wie is toch in kampioen schaart. geweest? Dan Maar goed, nou heeft het wel meer spelers die er ook al hier zo'n 8 in zitten. Toch? Ja, maar toen we hier toen 108 goals. Ja, dat is wel heel Dus dan was het bijzonder. 38. Dus die oren hadden die jongens ik al je maken. Dus ja, ik weet het net. Nee. Ik ken het net vergelijkje. Toch vreeg het Jeroen toch weer een paar keer dat vergelijkje mast. Een vraag van Jeroen. Welke promotie wie het mooist? Ik vind deze het uniekst. Ik vind de eerste ik wel het mooist. De eerste wie het mooist. En welke promotie wie het meest bijzonder? Dat is dan misschien wel deze. Ja, dit is bijzonder. Dit is bijzonder. En het Jeroen nog een vraag. Welke promotie wie maar de beste ploeg? Ja, ik denk toch met de ploeg van... Had ik echt de ploeg van 2021. Daar ben wij twee keer op rij kampioen worden. Ja. Maar Muren, Michael Breij. Ongevenaard. Ja, dat Hoedemakers. is twee jaar op rij kampioen in KKD. Net normaal. Nee. Henk, Nee. Kian Visser mat voort. Zijn contract wordt net verlengen. Hier een in het contract. Hier juist er of wat moeite mee. Het kwam juist natuurlijk naar boeten. Zegt dat het een wat die. Waarom had de club dat besluit maken? Ja, dat mag bij Lars Lamboy wezen. Maar ik vind wel, ik kan wel zien de jongens zijn. Dat je hem dat bericht krijgt, dat zeer. En de overbrenger is altijd de minste dan. Maar ik vind wel dat je hem voetbal in moet. Dus ik vind wel dat Kian nou naar een club moet. Want die jongen die had zich zo verbeterd dat hij hierin trainen kennen en sterk worden. Als hij denk de kans krijgt bij een club van nou de eerste minuut te spelen, gaat hij er 20, 24 in zitten. In de KKD. In de KKD, ja. Net in de Eredivisie. Maar in Noord binnenhaast geen KKD-ploegen meer. Ja, maar dan Alleen mag nog een Emmen. stukje rijden. Had ik hem weer zou ik Kian pakken. Ja, maar dan ga je dus van de topscorer van de KKD naar Kian Visser. Dat is wel een groot verschil. Kian, zal ik je vertellen, Kian, die heeft gewoon bij hem 15 tot 20 goals, maatje. Hij is nog volle fitter, hè? Hij kan van amateurs, hè? Skert er 38 in. Als Jos, je bent wel bij de trainingen, hoe die jongen oudwerken is net normaal. Hij had kroot in de voeten. Hij had kroot in de poort. Ja. Maar hij is net goed genoeg voor de Eredivisie. Ik denk dat die stap te groot is van amateurs naar net altijd spelen naar de Eredivisie dat die te groot is. En hoe komt het met Mark Diemers? De best gek met hem. Hier ben gek met elkaar. Had een oor in het contract. De club had onjoen van we willen met hem trom. Maar ja, hij had nou nog altijd niet jet. Denk je dat Mark mij je de Eredivisie in? Ik hoop dat Mark mij de Eredivisie in. De mast routine had. Het mooiste voorbeeld, Art de Graaf komt er ook altijd mee. Mohamed El Makrini. Iedereen toch, die maakt voort, want dan mag een betra. Ja, en dan eerder voort. En dan mist hem. Toen kwam Sjoerd Overgoor. Oh ja, die kwam toen. Maar dan mist dus El Makrini. Je had net zeg maar weer een Mark Diemers, hè?
En Mark Diemers doet ik alles voor de trainer. Die regelt hulp in de kleedkamer. Zit iedereen achter de broek. Die is geweldig in de club naar de meesten daar. Het gaat verder dan alleen naar voetbal. Maar waarom wordt dat verlengen dan zo lang? Ik denk dat het met Jilt te maken had. Dat er nou aan meer duidelijkheid komt. Het is nou duidelijk dat wij promoveren. Dus En dat Sjeusstrand Oscar wordt nou voor dit, verkocht. En dat er nou meer duidelijkheid komt over wat binnen financiële mogelijkheden. En er komt meer televisiebeeld. Ja, dat komt sowieso wel. Maar we moesten ik nog een stukje voortwerken. Moesten wat alles worden. Juist, we hebben het aan het begin hier door die 3 miljoen. Nou, dat daar nou een stuk voor. En nu komt er meer duidelijkheid. En ik denk dat ze nou op hele kwart termijn met Mark zitten hier. Ja, maar wat moet er nou? Want ja, omheen is prachtig. Maar nou moet je erin blijven. Ja, nee, er moet jongens bij, want die jongens worden verkocht. En Ferra, die gaat voort. Maar hoe wordt verkocht? Sjeusstrand is al voort. Ja, maar die jongens, Lars, maar Ruben, mijn scouts. Jan zit dan meer in Nederland. En zijn oren collega scout, die gaat meer met hem eigenlijk naar Boetelands. Je bent nou het weekend, je ze van me eerst weer naar... Nou, ik mag net al stellen. Ja. Hij een bepaald land. Het leidt niet op een puntje van het een bepaald land, die doet. En dan gaan ze de dag erop gaan ze naar Engeland. Engeland. Maar die gaan de hele weekend, mijn Maurits Keulemans gaat er dan door Europa. Nou, daar gaan ze alles uitzocht, daar gaan ze contacten. En dan gaan ze meestal besjen. Jan zit dan meer in het Nederlandse deel of krijgt boeten. Jan Bruin. Ja, Jan Bruin is eigenlijk net van het Vleen. En dat ken ik net, maar met de boord binnen van Ameland. Maar nou ja, en ze had die man echt, ze had ze echt de naam kleren. Ja, maar dat ligt erop. Dat kan me wel goed voor steen het. Hij stelt direct vertrouwen in. Ik had hartstikke volle vertrouwen in. Ja, en die scouting, is dat, ze stelt daar ook nog een beetje een bepaalde rol in spelen? Ja, dat vind ik leuk. Ik vond Ruben mij naar spelers te zien. En of mijn oorscouts, of alleenig. En ik denk dat ik goed is dat ik... maar ik meen net te volgen mezelf. Maar ik denk dat ik goed is dat ik bij gesprekjes zit met naaie spelers. Ook is het laatste setje, Jan. Meestal kruisen dan wel binnen. Hè? Ja. Ik het geld kan ik net regelen, maar wij kruisen wel binnen. Maar hoe is het dan bijvoorbeeld met Ruben? Want Ruben is natuurlijk, nou ja, dat is die zoon. Die is, hoe oud is die? Is hij al 30? 29. 29. Dus die is helemaal data gericht. Ja. En Doop is meer een man van, nou liet ik het op zijn Duits zeggen, vingerspitsengevoel, toch? Ja. Of net? Maar hij is wel geniaal. En hij had zo'n kijk op voetbal, als trainer. Ik ga liever dat de trainer wordt. Maar hij vindt dit mooi, want hij kan heel goed training aan. Hij trainen bij OMB, maar die wien hartstikke gek met hem. Ik had er eens hoe is het meeska. Ik zo gewoon meeska als ik ben. En hij is tactisch geweldig. Zou hij nog terugkomen kennen naar iets van een technisch directeur positie? Of denk je dat die scouting een beetje wat Lambo ik die in had? Nee, ik denk dat hij gaat door hier op een cursus. Technisch directeur. Dus dat wordt de club ik dat er het doet. Want ik denk dat Lars Lamboy, ja, die wordt transfereerd. Als hij nog een keer wedstrijd doet, dan gaat Lars er weer een stapje mee zien. Dat kan het mis. Ja. Het ken ik wel dat Lars zei, ja Ruben, ik neem die wel mee. Hoe die jongens samenwerken. Zo, ik heb best wel eens een keer dat ik met Lars dat ik het zei, ja, maar zou wel zeker, want dat haast. Als in het begin wie je toch best wel moeilijk in de beginwerking tussen Dai en Lars. Lars komt binnen. Wie helemaal een technisch manager West. Ja, en dan botst ik wel. Ik ben al 40 jaar trainer. En ik ben eigenlijk een beetje een boegbeeld van Cambuur. Maar het is wel goed West. Je mij was eventjes, maar ook kwam er botsen. Als just wat hij al verloren had in hoe doen we dingen met spelers. Hoort dat bij. Neem eens een voorbeeld. Wat heeft hij verloren? Nou, er zijn spelersrapporten. Dat wordt per week gewoon, wat ik je verteld heb, bijhouden. En er wordt gesprekken met spelers. En er komen vergaderingen over. En ja, dat had er al goed op. Het is professioneler worden. Volle professionele. Ja. Dus dat is gewoon een compliment. Maar het botst ik wel. Want de manier hoe je dingen doet, dat stond meer wel in. En dan ben ik een aparten. Ja, Doof woest misschien, je wie net lang het altijd dan woede Sto van den Hurk helje. En hij woe een jong talent. Ik je van de Hurk behouden. Maar het gaat net om wat we. Het gaat net om naam, het gaat om een manier van werken. Maar dat is ik een oren tijd nou. Dus ik zeg wat bij schaven matten, de dok. Maar laatst weer een jongen die schaafde ik wat bij. En dat gaat nog gewoon hartstikke goed. Maar die zal ik transfereerd worden. Hoe hij doet. Dat is net zin te horen. Nee. En dat is echt mooi. Dat is de voetbalwereld. Nou, en dan kan... Maar nog wel, hij bloot toch nog wel een ier? Nee, maar die maakt gewoon bloed. Die maakt de Eredivisie mee in. We hadden nou mooi voorkomen. En laatst meisje scouting jongens, die maakten gewoon zorgen dat wij een geweldig team krijgen. Dus Do en de NH-trainer. Ik bedoel wij. Dat is alles bij elkaar.
Ja, Cambuur. Cambuur moet gewoon een goed team hebben. Ja, en daar is er wel vertrouwen in. Ik had er vertrouwen in en ik ben eerst mooi assistent trainer. Maar ik vind voor het Cambuur is ik maatschappelijk. De rol in Ljouwert is immens voor Cambuur. Daar lezen er volle meer mogelijk. Ik denk dat Cambuur verbindt. Emmen had voor mij 24 mensen op Emmen verbindt, zeg maar zo zitten. Nou, daar moeten wij kennen. Ja, maar dat draaien jullie ook. Wij draaien, wij met ik naar 24. En dan praat je miljoenen wat er dan rondgaat. En daar krijg ik subsidies voor. Dus dat gaat niet naar de club, maar dat gaat dan in het maatschappelijke. Nou, ik denk dat ik Karen Smit daar ook in helpen kan. En Cambuur is volle meer dan alleen het voetbalveld. Ik ben ook wel benieuwd, want dat is dan haast een stap waarom. Maar hoe dregen we dat? Nou, ik denk dat het net dreven wordt. Ik kan me... Zo had ik er maar achter zien. Als we waarom zetten we, dit is mijn eigen keus. Als we waarom zetten we, wordt het moeilijker. Maar ik had gewoon zin aan. Ik had zin aan om lekker te trainen met die jongens. Dat ik zelf even werk. Ik ben ook meer de manager, de overhead. En knopen hak ik terug. En soms doe ik het mooi met mijn jongens. En soms doe ik het helemaal met mijn jongens. Soms denk ik, nee, bam, zo doe ik het. Helemaal tegendraads. Ja. Maar dat is ook leuk. Maar ik kies er bewust voor. En ik had er echt zin aan. Ik krijg er gewoon als ik een open praat, krijg ik er één chief van, man. Ja. Het seizoen kan haast wel weer beginnen. Nee, maar eerst nog één kampioen worden. We moeten nog even kampioen worden, want we moeten en de vierde periode winnen. En de vierde periode. Ja, die moet de vierde periode. Ja, maar dat ik met zo'n Noorders zit aan. Ik denk, of die winnen, dan best ik kampioen. Ja, maar dus ik wil nog maar één prijs winnen, alleen nog de vierde periode. Ja, maar dan heb je dus alles. Zij die mijn stiel in gezicht. Wij hier inderdaad een interview. Wij hier een interview en toen zei ik wil graag de vierde periode winnen. Dus wie is dit nou, Henk? Wat is dit al? Hey jongens, we zijn er haast doorheen. We zitten al op een uur. En nou, we zijn een mooie primeur te pakken. Was er wel eens een keer om tafel verschijnen als assistent? Het lijkt eraan hoe je moet praten. Altijd positief, Henk. Altijd positief. Ik heb Roel ik een beetje positief bloed, dan kom ik. Hartstikke al. Dat regel ik. Laatste vraag van Willem. Materiaal uitzag van die standbeelden maar net. Nee, maar dat zal wel mij vallen. Is dit het moment? Loopt Henk een stapje waarom dat? Ja, hier komt een standbeeld. Dat kan het missen. Ja? En levensgroot? Nee, jongen. Ik vind het ook mooi dat we het verhaal maken over die 3 promoties waar alle 3 onvierders bellen. En dan Erik Schouten, die zei het. Ik zei het al toen ik wegging. En ik zeg het nu nog steeds. Dat standbeeld van Henk, dat moet er gewoon komen. Ja, maar Mark Diemers zei het dek. Mark Diemers zei het dek. Ja. Maar goed. Mooi rustig, jongens. Brons is duur, hè? Ja, 4 duur. Is het niet nu dan volgend jaar? Goed zo, de overdenkingen, jongens. We matten een keuzemaatje en we komen er net op waarom. En ze zijn pittig. En elke niet krijgt er in. En de eerste is voor Andor. Sjöstrand of Kwam? Er is zo'n spreekwoord van iemand die het voort is. Geen idee. Als Zat Henk altijd zei, wie er niet is, die is er niet. Oftewel, lang leven Fabian Kwam. Goed zo, Kwam. Die hier trouwens de auto van het stadion deel zet. Hij in het interview juster, ik zei, kist die voorstellen wat voor feest het jong wordt. Ja, ik ben heel benieuwd. Ik heb al in je probleem. Ik heb de auto rucht voor het stadion deel zet. En toen kwam Jort van de Zanden daarin en die zei, ja, dat hebben we net 1000 keer maar die communiceerd. Dus die jongen had net helemaal opletten. Hij kon er net worden, dus. Hij kon er net worden. Ik de auto er überhaupt nog stier, want dat laat aardig wat alles kennen. Willem, Berenburg Cola of Amaretto Puur? Ja, ik ken nooit Amaretto gehad. Ik weet het oprecht net. Dat is een apart smaakje volgens mij. Ja, voor mij. Dat is een wieverdrankje van Mark Diemers. Maar ik ben dat zei ik net. Ja, dat moest net maar op een club komen. Ja, dat krijgt weer een appje. Ja. En de laatste is van Henk. Maar Henk Keersen. Nee, maar ik ben net echt van sterke drank, dus dan zit ik wel een biertje. Hè? Nee, dat kind dus net. Nou, dan doen we die Berenburg. Ja, en dan de laatste is van Henk. Nou komt die Henk. De felicitatie van Sandor of de felicitatie van die mem? Dat is dus mem. Ja, natuurlijk. Dat is mijn mem. Dat is natuurlijk. Dat snapt Sander volledig. Ja, natuurlijk. Dus memke. Sander zijn mem is ik zo'n Scott, man. Daar ken ik zo goed mee. Dat is ik zo'n lieve vrouw, hé. Ja. Ja, echt. Die koek eerst, hè. Die stond in de kantine bij ONS. En dan kwam ik dan wel eens, als Harke met zijn boys trainen, zeg maar zeggen, je zou lief zijn meer. En zo kwam ik in contact. Toen Sander zijn heid overleden met Sandor. Nou, ze hebben de klik kring. Ja. Nee, dat snapt Sander wel. Hartstikke mooi. Ik vond het hartstikke bijzonder dat ze weer is, Henk. Ik vond het echt heel erg mooi. Het Hegenwut is eruit, Henk. Ja, maar Henk, gewoon 3 keer promoveren met één en dezelfde club. Ja. En het is een makkelijk club. Ik heb Maat kennen. Ja. Dat moet iedereen kennen. Dat moet iedereen kennen. Ja. Ik vond het echt heel erg leuk dat ze er weer is. Lief van je, jongens. Komende manje, dan ben we er weer. En dan hebben we hier die voormalig leermaster. Foppe de Haan. Foppe de Haan. Fantastisch. Op deze Foppe had stoel. ik vorige week weer getroffen. We samen bij de jeetje van Famke, vrouwtje.
En ja, het is geweldig. Foppe, heel veel plezier met deze beste jongens. Maar, en dan zit Roelof er ook weg op. Super trots op jou. En Roelof, Gajian. Nou Henk, hartstikke mooi. En jongens, wij zijn dus manje weer. Mooi een sportcast. Komende manje dan dus mij Foppe de Haan. Graag ont manje dag.